De grens tussen zee en loon is hier vloeibaar op het eastelijke puntje van het Ameland. Het is een vrouwt in beweging, vol kansen, maar ook bedreigings. Vogels krijgen zichtbaar een kans om te fretten en te brieden. Heen en weerom naar het zuiden kunnen ze net zonder dit soorten van plakken. En het gaat om hele grote aantallen. Elk jaar is het landschap en elk jaar na een storm is het landschap weer anders. En elke week als een wind een week uit een andere richting komt, dan is het landschap hier weer heel anders. En dat is het leuke ervan. En zo moet het eigenlijk ook een beetje blijven. Dat ruige, dat ontembare. Het klimaat verandert. Het waar wordt roeger op momenten dat je het net verwacht je. En dat op een plek dat al tientallen jaren gaswon wordt. Als zolang het eiland bestaat, strijden loon en zee je mijlkoor. Maar helpen ze elkaar ook. Want zonder zee is er geen eiland. Maar dit keer is er meer aan de hand. De bedreiging liep je betiden de kansen in te hellen. En weens de verliezers worden net al in de druk die centimeters boven bij NAP. Maar ook in het aantal jonge vogels dat zonder te versoepen het nest verlitten kan. Er ontstaat een situatie die het ongemakkelijke vragen opsmiet, hoe is het dwan en litten. Besjuggen werd het zeer docht, maar sjug ik, daar werd de natuur mooi beweegd met alle veroorings. Op een eiland in beweging. Ameland. We gaan naar de Burenblinken toe. 8:30 hoog. Hoog? Oh, daar kunnen we wel over straat. Met een vaste. Hier er maar deur, anders kunnen we het niet meer. Ja. Maar gewoon in dat hoekje neerzetten. Dat is een half personenauto. Maar dat redden we. Dit is een mooi plekje. Hier kunnen we staan. We zijn hier nu op een hond. En hier achter deze duinen. Dit is de laatste kilometer van het eiland. Er zit een hele mooie kolonie. Die ben ze al een paar jaar terug ben ze hier zitten gaan. Al eerder zaten ze meer aan de zuidkant. Maar dat is wat gevaarlijk voor het hoge water. En ze zijn wat slimmer worden, die beesten. Ze zijn nu op de hogere kwelder zitten gaan. Helemaal op die oorspunt. En het is ook een hele rustige hoek hier. Maar voor de zekerheid, voor die enkele toerist die hier nog komt, die hier komen mag, want het is vrij toegankelijk gebied. Hij heeft er toch wat borden omheen gezet, dat het voor iedereen duidelijk is. Van jongens, dit is even een rustgebied voor de lepelaars. En als het straks weer, als ze weer weg zijn, dan is het gebied weer voor je. Wou je die hebben, Jan? Is het eigenlijk zo? Hier in heel Nederland is het gecultiveerd. En in dat gecultiveerde gebied daar liggen ook nog natuurgebieden, of cultuurgebieden, wat natuur is. Maar er is eigenlijk nog maar 5% echte natuur in Nederland. En die zie je op die eilanden. Vooral die oorspunten van die Waddeneilanden. Maar verder, het is honderden hectare kwelder, honderden hectare dunen. En ik denk 150 hectare strandvlakte. En dan hebben we ook nog 200 hectare waddengebied erbij, denk ik. Dus dat zit 2 keer per dag vol met wadvogels. Voor watervluchtplaatsen noemen we dat. Onder schat net hoe groot de vrouwtje is. En al die romte die wordt ik broekt. Toch alles wat je leert in de natuur, de boeren op het eiland,
Maar ik de natuurleerfebber die hierheen komt, om te genieten van wat het waard en dit waard al lang om bijzonders te bieden heeft. Het oost-eind van het eiland, daar komen 150.000, 160.000 toeristen. Nou, dat is meer of bijna net zoveel als alle museums op het eiland bij elkaar. En we hebben nogal wat attracties met een vuurtoren erbij. Dus dat is ook een stukje erfschat van het eiland, de gouden kip. En dat hoort bij het eiland. Dus dat is ook niks mis mee, zo hoort het ook. Laat de natuur en de toerist er ook maar van genieten. Maar ik de NAM, de Nederlandse aardoliemaatschappij, is het een plak op in het longenskip. En heeft zonder zieken ook een vrij dubieuze rol in de ontwikkeling daarvan. Hier aan de eestkant van het eiland brokkelt de kwelder hield iets verder aan. De zee wint het hier van het longen. Dit lege leppelbekkennest liet zien dat de vogels het hier nog wel bezocht hebben te brieden, maar ik dat het uiteindelijk niet worden is. Ze binnen nou verhuizen naar een oor, hegerplak. We zitten nu op Oost-Amelands, dat is de Hon. De laatste 3 kilometer gebeurt dus helemaal niks. Het is puur natuur, geen maaien, geen zaaien, geen kustverdediging, helemaal niks. Alles wat vroeger op het oert zat en de hele meeuwenkolonie, dat is nou overklapt naar het meest interessante gebied van Ameland. En dat is het jongere gebied en dat is dus de Hon. Dus dat was 50 jaar geleden was dit nog een strandvlakte, maar het is nog een heel mooi ontwikkeld duingebied met kwelder en leidt aan het warmgebied en er is heel veel vreten. En er is rust hier, want hier komt niet zo gauw in, want het is natuurlijk een heel eindschouw voor hier komen. Het laatste fietspad dat is 3 kilometer terug, zoiets zeker. Dus hier blijft een ploeg te rengen. Eén keer. Ja. Oké. We moeten de vlaggetjes lijmen en er moet een klemmetje op. En dat is even een lastig dingetje. Dus dan is het beter dat Paulus gewoon de hele tijd bij jou blijft. Ja. En dan gaat Marjan gewoon, die pakt de kuikens en die brengt ze weg. Dus de body mass is 2 cellen. Het ringen van deze leppelbekken is onderdeel van een langrinnend internationaal onderzoek naar de overlevingskansen en het breed succes van trekvogels. Die kansen die hebben alles te krijgen met de beschikbaarheid van genoeg fretten op de route die ze vliegen. Is dat fretten hier in de Waardzee om Ameland heen genoeg verhoon of niet? Dat is de vraag. Het is bekend dat de Waardzee een heel belangrijk plak is voor die vogeltrek. De uitkomsten van het onderzoek worden beroept voor een beter beheer van het gebied. Eigenlijk zeggen die lepelaar iets over de voedselkwaliteit van de Waddenzee. Dus dan gaat het gaat verder dan het eiland. Het gaat ook over de hoeveelheid vis en garnalen om het eiland en de voedselsituatie. Dus eigenlijk aan de gewichten nu van de lepelaars kunnen we zien of hier de voedselsituatie beter is dan op Schiermonnikoog of dan op Texel. Want we gaan in 1 week tijd naar alle Waddeneilanden en daar meten we de conditie van alle kuikens. We waren er erg sceptisch in over. We waren echt bang voor de verstoring van het ringen in de kolonie. En dat valt dus erg met, want dat zijn eigenlijk hele makke beesten. Je gaat er even in, inderdaad, je verstoren. En dat is natuurlijk niet netjes wat je doet als mens. Maar dat weegt dan weer niet op tegen de gegevens die je dan weer voor terugkrijgt. Om het hele grote netwerk, want anders zou er dus een breuk wezen in het netwerk van het onderzoek. En dat vonden we ook eigenlijk op zich niet zo netjes. Het onderzoek onderhoudt tegelijk ook een groot internationaal netwerk van vogelbeschermers die elkaar stiepje bij de bescherming van de trekvogels op haar reis naar bijgelijks haar overwinteringsgebied.
Otto Overdijk, de man die dit onderzoek ontzettend lang in de lucht heeft gehouden. Die heeft dus bijvoorbeeld op een gegeven moment contact gehad met Franse mensen. Die vonden de hele tijd dode gekleurde lepelaars en die bleken dus van ons vandaan te komen. Maar het bleek dat ze in Frankrijk tegen hoogspanningsleidingen aanvlogen. 1, 2, 0... Nee, 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. Nou ja, als je dan dode lepelaars met kleuringen vindt, ga je uitzoeken waar ze vandaan komen. En kom je met elkaar in contact. En Otto wist dan dat we hier in Nederland van die noemen ze varkensstaarten aan de hoogspanningsleidingen hangen. Op plekken waar ze er tegenaan kunnen vliegen. En uiteindelijk zijn er toen van die ballen aan de hoogspanningsleidingen in Frankrijk gehangen, waardoor er minder dood gingen. Het ringen van deze lepelbekken is dus net alleen voor je belangrijk, maar ook van internationale beschutting. We hebben in Noord-Spanje een gebied, daar zou een haven komen. Ja. En daar konden de lokale mensen aantonen dat lepelaars daar tijdelijk stopten. Ja. En dat waren ook weer onze Nederlandse lepelaars. En toen zijn wij als Nederlandse vogelbeschermers in de Spanjaarden gaan helpen om dat gebied daar beschermd te krijgen. Waar ze dan een tijd lang verblijven. Dus je kan echt gelijk ook actie ondernemen als er veranderingen plaatsvinden. Kijk, als je ze geen ring om doet, weet je niet waar ze vandaan komen. Je weet niet, eigenlijk, je kan hier wel zien van, nou, het gaat aardig goed op Ameland. Maar je weet niet of dat komt omdat er alle lepelaars van Schiermonnikoog hier naartoe gaan. Of dat Ameland zijn eigen vogels het heel goed doen. Je weet gewoon eigenlijk altijd ontzettend weinig als je er geen ring omheen doet. De Veugelpalen is een lietse kwelder aan de zuidwestkant van het eiland, vlak onder Holm. In het voorjaar teelt het erop van de vogels die typisch binnen voor het waardgebied. Hier een tjerk. En hier skarrelt een boente wildster. Deze kolonie klikstezen is mooi de reden waarom deze lietse kwelder nog bestaat. De Veugelpalen is een belangrijk en net onderschattend vluchtplek voor vogels waaruit het heeg wetter wordt. Zien je lien weer de kwelder nog 24 hectare grut, nu nog maar 5. De mens heeft hier een vaste ingreep dienen om het gebied tegen de gevolgen van het veroorzaakte klimaat te beschermen. Boeren zorgen voor haar vee, maar natuurorganisaties laten de natuur op gewoon plakken gewoon haar gang gaan. Maar dat weer hier geen optie, want dan zou de hele kliksteense kolonie die je breed verdwijnen. En nog is het net genoeg geweest. Want wat je opvalt is wat je net zegt. Er binnen geen pieken. Storm en heeg wetter heeft nooit die de nesten van de koppen je voortspeelt. En nou de koppen je nesten meer beschermen, is een wichtig pad van de luchtverdigening van de kwelder voort. Dus hebben deze heren alle kliksteenspieken opfritten. Het breedseizoen is je volslooid misleren. De kwelder een plaats delict. Al beziek je deze kop om voorzichtig de keer nog weer wat in te herjen. Maar net alleen hier is het mis. Ook op het Nederlandse Rijt zegt Theo Bijaard dat het de verkeerde kant uit gaat en maakt het hij hem zwargen door de kwelders van de eerste kant van het eiland. Ik ga 2 keer daags ga ik bij het vee langs. Kijken of alles gezond is, alles recht loopt. Als iemand ziek is, dan vang ik, zet ik vast voor de boer en dan meld ik dat, kan die de dierenarts roepen. Dat doe ik 2 keer daags, 7 dagen in een week. Bijaard is de herder van het eiland en verzorgt het vee dat rent in een groot kweldergebied, eerstelijk van buren. De groen is eigendom van de aandeelhouders van de Venoord, Amelander boeren en burgers. De Venoord is opgericht in 1921 als maatschappij tot exploitatie van onroerende goederen op het oosteinde Oert, Nederlands Rijt en vee.
maar in totaal 460 oandeel. Elk oandeel jouwt rug op het waaitje van een bepaald aantal stiksvee. Die 560 aandelen die vertegenwoordigen een weiderecht, 1 aandeel. Op 1 aandeel mag je 2 schapen met lammeren weiden, een halve koe, dus zeggen we hier een hokkeling, of een half paard, een enterpaard. Kom maar jong, dikke, kom. Dat is allemaal slagveeën dus. Vroeger was het eiland niet, hadden we geen toerisme. En het enige bestaansrecht was de boerengrond. En daarnaast natuurlijk de wat strandjutterij wat er op het strand aankwam. Maar dat was ook niet zo heel veel. Dus ieder stukje grond werd gebruikt om vee te houden. En dat vee dat werd zeg maar in het voorjaar op de vrijgang noemden ze dat. Werd het inwijd. Je had ook mierden en grieën. En mierden waren vaak de particuliere stukjes die bij de boerderijen hoorden. En grieën hadden allemaal vrijgang. En deze vernoot had ook een vrijgang. De Amelanders binnen zuinig op dit eeuwenoude boerenloon. Maar de opkomst van de natuurbeweging in de zontige rieren zijn ze even benauwd dat die het gebied in handen krijgen zoen door het opkeerpje van aandelen. Maar dat hebben ze weten voor te komen door van de naamloze vernootschap een besletten vernootschap, een BV te maken. De aandelen zijn niet vrij verhandelbaar. Die gaan alleen over van vader op zoon. Of ja, van moeder op dochter mag ook, maar dat is vaak wat minder het geval. Dus in een rechte lijn naar beneden. Soms gebeurt het dat er toch een verzoek komt van een niet-aandeelhouder. En dan moet de bestuurder op beslissen. Dus op die manier kan het bestuur altijd bepalen wie aandeelhouder wordt. In een enkel geval komt er dus wel eens een vreemde aandeelhouder, maar dat is meestal gewoon ook een veehouder van Ameland die dan hier veeweiden kan. Ja, maar je hebt geen aandeelhouders van de verste wal. Door vererving zitten er wel een aantal aan de vaste wal, maar dat zijn dan vaak oude Amelanders. Het kan ook zijn dat je 's nachts in moet als water hoog wordt. Koeien die gaan er wel eens voor het water weg, maar schapen blijven staan en die kunnen niet zoveel water hebben. Vroeger zijn er wel schapen verdronken en zo wat. Ja. Er zijn niet zoveel gebieden die zo weer onder water komen in de winter, dat het kwelder is. En Maar dit zit winterdag zit het onder water. loopt het regelmatig onder water, ja. Een stormgebied, stormseizoen. Ja, en daar moet die schieten nou ik wel. De schapen die moeten daar omhoog omdat het weer storm morgen wordt. En dan krijgen we noordwest en dan komt er wat meer water en dan loopt het hier helemaal vol. Ja. Het kan zo zijn dat hier een halve meter water staat. Ja? Ja? Met wij nou stenen. Ja, hier staat een halve meter water op. Op deze brug. Ja, echt waar. 9:30 morgenochtend, dan staat hier een halve meter water. Toen ik 4 jaar geleden hier begon te werken, toen kon het water met 1,50 meter op deze steen, dan was het vlak. Maar nu zijn we 4 jaar verder, nu is het al met 1,48. Hij zakt hier een halve centimeter per jaar. Kom ik daar bij de Oersloot, daar zakt hij wel 1,5 centimeter per jaar op het eind van dit gebied. 30 jaar geleden had de naam aangegeven dat het zou 9 centimeter zakken. Het viervoudige is gebeurd, bijna richting 40 centimeter. Dan loopt het water steeds sneller rond, steeds vlugger loopt het eronder. De kreken worden steeds dieper. Schapen lopen onveiliger. Ja, maar jou zegt gewoon jouw gebied verdrinken eigenlijk. Ja, Het zakt voort. ja. Het ligt gewoon als het ware scheef zo naar beneden. Dit was een kleine sling vroeger. Ja? Omdat het zakt is, gaat er steeds meer water door. En dan breekt het daar, brokkelt het allemaal af. Kijk daar ook, het brokkelt allemaal af. Toen wij jong waren,
Dan komen we daar over de Zinkersloot, komen we met de fiets, komen we gewoon helemaal zo doorfietsen. Gingen we als kind zijn spelen in die zanddunen. Dat kan nu niet meer, dat is allemaal voorbij, die tijd is geweest. Die zanddunen is straks weg. Mijn zoon met de kleinkinderen gaan met de jeep daar nog wel eens in te spelen op zondags. Die vinden dat ook nog leuk. Maar op de duur is het over. Ik maak het misschien niet meer mee, maar mijn zoon of mijn kleinkinderen die maken ermee dat ze het vee hier niet meer weiden kunnen. En dat is toch jammer voor dit uniek natuurgebied. Wat ook. De natuurrijkdom van het Nederlandse Rijk is indrukwekkend, maar rint dus ook gevaar. Als je ziet hoeveel wetten er maar een normaal tij op de kwelder komt te staan, kun je wel begrijpen dat het hier net makkelijk is om jongeren te brengen en in leven te houden. Dat de kwelder stadig gewoon versoept, kan meerdere oorzaken hebben. Maar de hoofdoorzaak ligt hem neven steeuw bij het wel rieden. De gaswinning had het er hier al je net beter op maken. Afgelopen zomer zaten er 26 paar kiekdiefjes. 1 tij water van 1,50 en weg. 26 nesten. Zomaar weg. Ja, maar dat jij hier wel vaker. Jawel, maar het is hier wel slim. De school extra ook. Er zijn maar een paar groot geworden. De rest is allemaal weggespoeld. De school wordt niet groot. Maar dat nemen ze een natuurlijk proces. Nee, dat is niet een natuurlijk proces. Want ze halen het aardgas eronder weg en dat is niet natuurlijk. Het zakt. Ik vind het niet natuurlijk. Ben je op een eiland budget voor de mensen, maar ook voor de vogels en het vee, mooi bewegen met de elementen. Het kan het oors. Hier op het eiland hebben ze het ook niet oors dien. Het is de enige manier om te overleven. Voor de boeren van de Vernoot wordt het tijd om de ski op huis te herjen. Het is Jest en de herder heeft de hele nacht in touw west om het vee in hegere stikken te druwen. Want door een zwiere westerstorm is de kwelder, jeder als oors, helemaal onder water roem. We gaan alle schapen, want de koeien en de paarden blijven al op, maar alle schapen worden door alle schapen-eigenaren opgehaald. Dus er komen een heleboel jongens die pakken de motor en die drijven het vee bij elkaar. Dan staan de oude boeren met trekkers en wagens staan klaar. Alles wordt alle schapen worden verdeeld van de eigenaar die er binnen, want ze hebben allemaal een verfmerk op. En die worden dan op een wagen geladen en die gaan terug naar het binnenland. Want dan moeten ze dan straks bij de schapen moeten even gesorteerd worden en dan moeten ze bij de ram. Maar dan moet volgend jaar weer een lammeren komen. En dat is een heel spektakel. Die biellen gaan hierin, die gaan hier komen en die van oorzaak hierheen. En dat zijn de meeste, zeg maar. Het is inderdaad zo dat op het verste stuk daar nog wel wat bodemdaling is. Ik ben geen wetenschapper. Ik weet wel dat je vroeger op gamepies van de noordkant naar de zuidkant kon. En inmiddels kinderen, dat moet je inmiddels op laarzen doen. Dus het water blijft er wel wat meer staan. Dus het zet wel degelijk ook gevolgen voor de kwelder. Dit is eigenlijk het Groningen van Ameland. Ja, zo kun je het wel noemen. Maar hebben mensen dat net in de gaten? Nou, de meeste bevolking die hier niet komen, die weten dat niet. Die halen de schouders op, die weten. Maar ik rij hier 4 jaar rond en ik denk, ja, dit gaat straks helemaal verkeerd. Maar als we 10 jaar verder zijn, die duin daar in Nederlands rijdt, daar is helemaal niks meer van over. Dat is allemaal weg. Dat is allemaal kwelder, allemaal zand, allemaal klei. Ons zorgenkindje was natuurlijk altijd de gasboringen hier in de bodemdaling. Alleen dat is een strijd geweest van tientallen jaren en dat is in de begin 80er jaren is dat via de democratische weg besloten dat hier geboord worden moest. En dat had eigenlijk niet moeten.
Recent onderzoek bevestigt dat de gaswinning het eiland op plakken kwetsbaar maakt. En daarmee ik de besten die er gaat thuis hebben. Fretten en veiligheid, daar gaat het in de natuur om. Daartussen beziek je ook de breedvogels en balans te vinden. Goonsoorten hebben er een soort veroor om zo dicht mogelijk bij een zee vol met eten te breeden. Dit is weien aan het wetter vogeltjesstiel. Ja, nou kijk, je krijgt pas vogels als je de omstandigheden daarna hebben. Dus je moet de rust handhaven en je moet voedsel hebben. En je moet plak hebben. Dus hier is plak, hier is rust en die zorgen wij als terreinbeheerders voor. En hier is voedsel vanwege het waddengebied. Dus het is wat dat betreft een unieke combinatie wat hier leidt. En hier is niks aanharkt, het is hier echt nog puur natuur. En dat is op zich nog wel bijzonder natuurlijk. Dat laatste stuk natuurgebied, dat waddengebied, is natuurlijk niet voor niks gekozen als het mooiste natuurgebied. En het is ook bijzonder. En dat moet je ook goed beschermen en bewaken. En dat is vooral dat wijdse, die vrije horizon, die moet je houden. En dat maakt ook de kracht. Want je bent hier eigenlijk ook maar heel nietig als mens. Dan heb je hier eigenlijk ook niks te zoeken. Je bent maar heel klein hier. En zo moet het blijven.